Ja. Maar ik heb zeker niet jouw billen. Jezus. Hij kent heel veel dingen, maar dat bestaat helemaal niet in het Engels. I hunt you up the closet. Of, ja, we hebben een band, dat is vrij uniek, vind je niet? Maar we zijn samen veel als vriendschap ook. Ja. Ja, dat je aan de ene kant voel ik me heel erg moeder, maar ik heb ook echt momenten dat ik in jou vertrouw als mijn vriendin of vragen stel of dingen vertel. Of... En New York opgroeien, mijn hemel. Als ik naar jou kijk en ik denk van toen ik 20 was. Mm. Ja, dat was een heel ander leven. Ik weet nog heel erg goed in het begin in Amsterdam hoe alleen je je voelde. Mm. En dat ik bleef zeggen, het is heel oké. Ja. Hou dat vast en omarm dat alleen zijn. Want daar leer je onwijs veel van. En dat weet ik nog heel erg goed in mijn tijd. Toen ik eerst naar New York kwam, was ik ook zo afschuwelijk alleen voelde ik me. Schat. We gaan ook uit samen af en toe, heel gezellig. Gaan we even goed dansen. I'll suddenly look over and we're doing the same move and then I suddenly put my hands down. We like to tell each other everything. Mm, yeah. Vrienden van mij zegt, oh ja, ik kan dat niet aan mijn moeder vertellen. Like, dat is een secret. Ik voel echt, safe. Maar ik vind het ook uniek dat jouw vrienden hier zijn nu, I can just go over to, your best friend's house. Dat je ook vrienden die bent relaties geworden kan, met... With your friends, even the age difference, it actually doesn't really matter. Jij staat het langst voor de spiegel. Yeah. En waar we wel ruzie af en toe krijgen, als we gaan winkelen. Oh. Ik ben geen winkelaar. Yeah. Nee, jij bent niet echt een strenge moeder. You're like fun mom. You're cool mom. Je hebt zeker een goede smaak in de liefde. Grappig genoeg hebben wij best wel af en toe dat we naar iemand kijken en dan zeggen we... Mine. Nee, mine. No. Ja, wij zijn veel ook heel relaxed over sex life talk. Yeah. This happened and it was really awkward. Yeah. Is that normal? Or, oh my god. Het was zo amazing. Ja. Een beetje te veel soms. Ja, misschien. Maar ik heb wel je eerste... Zelfde ogen. 100% zelfde ogen. Yeah. We have really tiny ears. Ja, volgens mij zijn meiden nog kleiner. Ja, veel kleiner, ja. Ja. Wat? Hoor je mij? Ja. Ik heb zeker niet jouw billen. Jezus. Yep. Ja, mijn billen moeten wat strakker worden. De volgende keer dat je me ziet, dan heb ik ineens zulk. Nee. Het gaat toch veel meer in hoe je in je skin zit. Ja. En daar ben ik wel heel blij voor mezelf. Dat ik dat somehow heb ik kunnen leren in het leven om gewoon lekker daarin te zitten. Mm. Het gekke is dat in de wereld van modellen en fashion heel veel meiden dat niet hebben. Toch door die industrie kapot gemaakt zijn. En gelukkig... Is dat niet gelukt? Ja, ik vind het moeilijk omdat ik ben ook niet zo lang. En omdat jij bent een lange model. Ik had moeite ermee. Opeens is een foto van half naak. It's like a little overwhelming. It doesn't take away from anything we have. Or our love for each other or anything. Ik heb ergens een heel duidelijke andere kant. Ja. Ik vind het heerlijk om met mijn handen te werken en te verven en in de tuin te tuinieren. En Skyler, een heel empathisch, slim, met een geïnteresseerd iemand. En dat is heel, vind ik heerlijk om te zien. I get that from my mama. Ja, we lachen heel veel. Ja, omdat wij zijn beide heel positief en er is gewoon humor en alles. Ja, je gevoel voor humor heeft mijn humor ook weer... Dat je dat dan weer wakker schudt. I like you. Too. Do you want to go get dinner later? Yeah, I'd love to. Day, moet ik zeggen.